This is a house. Dit is lezen. House is het staat de house. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kan je nog? I can feel it. It's marked out. Yes, in 2. Dit maakt aus. Dit niet. That needs look like an outfit. It looks like this. It's mock out twee lijnen. Kijk voor mij. Kijkie. Het meer klein out. It's fitted. It's mock out. Doch. Yes. Doch. Look, this is the end. And this is yes, that's the end. That's it. I cleared it. En daar toch in. Kijk, jullie, wanneer doen jullie wat jullie moeten doen? Ik weet het. Ik is gewoon. Ik kan draw Afrikaans. Het. Elf. Heb je genoeg van de snie? 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Het meer 19. Ja. Het eerste 14. 11. Kijk, dit is 1 Ek is 40. Ek weet 44 is dit eerste dag. Het mag eerste. Eerste is 1 en tweede is 2. En het eerste in Engels is first. Is in ik weet dit. Mondjes, het maakt het 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Well. Dat was zonnemooi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Baie mooi. Ik weet het.
maak 'n spiet. Maak 'n eerste sukkeltjies en fooi matjie.